Fijn dat je weer bent ingetuned. Tweede webinar vandaag voor bij de webinarweek bij Future Proof Recruitment. Je kunt nog inschrijven ook voor het derde, vierde en vijfde webinar en voor alle webinars die hierop volgen. De webinarweek wordt je aangeboden door WerfN en Zipconomy. Maar daarvoor zitten jullie niet nu erin. Jullie zitten en hebben ingeschakeld voor Joren de Ruig en Kim Lokhorst, beide van Brokmeijer. En ik heb de eer om hen aan jullie aan te mogen bieden, wilde ik bijna aan te kondigen. Maar beide is natuurlijk ook wel een beetje waar. Joren, Customer Success Manager bij Brokmeijer. Iemand die alles weet over het doormeten van de processen en gedreven wordt door verandering en verbetering. Dus als je ergens een hiccup hebt in de recruitment of tegen een stevige uitdaging aanloopt, Joren, dan moeten we bij jou zijn, is zomaar mijn inschatting. I'm your man. Yeah. I'm your man. Naast jou zit Kim Lokhorst, social media expert bij Brokmeijer. En iemand waar ik net al bewondering voor uitsprak en toch ook wel jaloezie. 15.000 volgers op Instagram. Dat klopt. En echt een micro-influencer. Dus gaaf dat je dat doet. En misschien dat we daar zeker vandaag in dit webinar nog iets van horen. Ja, hoor. Hoe je met name die kracht van social kan gaan gebruiken voor het aantrekken van kandidaten, moeilijke kandidaten en vooral de betere kandidaat door iedereen slimmer af te zijn. De boodschap. Heb je nog een boodschap die je zegt, hey jongens, als je het webinar bekijkt, is er een boodschap die wij willen over, die zeker bij mensen achter moet blijven? De boodschap, ja. Zometeen gaan we daar verder op in. Maar de kandidaten, inderdaad, je geeft het zelf al een beetje aan, de betere kandidaten, die centraal zetten. En vandaar het doorwerken, ja. Nou, dan is dat misschien meteen het bruggetje dat ik deze aan jou overgeef. Die mag je aan mij geven, ja. En heel veel plezier en succes. Dankjewel. Yes, dankjewel. Dan ga ik het van ons tweeën ga ik het aftrappen. Nou, Joren, zoals gezegd, wij mogen werken bij het bedrijf Brokmeijer. Kort gezegd zijn wij een bedrijf wat gespecialiseerd is in jobmarketing. Het houdt in dat wij heel goed zijn in het vermarkten van vacatures online. Dus denk aan de verschillende wervingskanalen, maar ook social media. Mogen we ook al een tijdje doen. Doen we al sinds 2010, waarin wij al om en nabij de 80.000 campagnes hebben mogen uitzetten. En zijn wij gevestigd in zowel Amersfoort, Parijs als Amsterdam. Voordat we verder de diepte ingaan, wil ik het even hebben, heel kort even toelichten wat nou eigenlijk een doorlopende campagne is. Nou ja, het is eigenlijk heel simpel. De definitie, de zin geeft eigenlijk al een beetje zelf aan. Het is een campagne waarvan het doorlopend is, dus voor een langere tijd is. En daarin zeggen wij dat minimaal voor 2 maanden willen. En een voorbeeld van waar je het voor kan inzetten zou kunnen zijn voor de werving van meer personen. Wat wel leuk is, om het even van tevoren ook met jullie te bespreken, is dat wij het leuk zouden vinden als er de poll wordt ingevuld. De vraag is daarin heel simpel. Heb je al eens gebruik gemaakt van strategisch werven? En zo ja, waarvoor heb je het dan gebruikt? Dus ik geloof dat er nu dan de poll in beeld moet zijn. En, de mogelijkheden staan er. De volgorde zoals het er staat is niet per se dat we jullie willen leiden naar een bepaald antwoord. Maar het displaytje was op deze manier wat leuker. Dus de employer branding kan een reden zijn. Lastige vacatures kunnen natuurlijk een reden zijn. Of je bent eventueel op zoek naar meerdere kandidaten. Of de werving wordt uitgezet op meerdere locaties. Of je hebt het natuurlijk nog helemaal niet gebruikt. Hè? Dat is natuurlijk ook nog een optie. Oké, dan een beeld waarvan wat wij hebben. Waarin wij dus de structurele werving heel belangrijk vinden. Op het moment dat je je ideale kandidaat, ik zei het net al eventjes in het begin, dat je die vandaar het gaat redeneren, dus die ga je echt centraal zetten, nou, dan bereik je de structuur ook de betere resultaten. Dit is eigenlijk even de lijfzin die ik wil meegeven voordat we verder gaan in dit verhaal. Zo hadden wij bijvoorbeeld een klant, die was op zoek naar meerdere beveiligers. Beveiligers met een bepaalde ervaring. Nou ja, en hetgene wat wij dan als in eerste instantie doen, is dat wij de candidate persona in kaart gaan brengen. Dus die zie je nu ook in beeld. Dat is gewoon een mooie fictieve weergave van de persoon waar je nou eigenlijk naar op zoek bent. Ik heb de antwoorden, Joren, van de,
Van de, wil je ze bespreken nu? We kunnen ze ook achteraf bespreken als dat kan. Doen we dat. Ja, ja, ja. Dan ga ik eerst verder met mijn verhaal. En dan komen we daar, op het einde van het verhaal komen we erop terug. Top in ieder geval dat jullie allemaal de poll hebben ingevuld. Dan hebben we ook wat over te vertellen zometeen. ga ik verder. Dus de kennende persona. Dus de fictieve persoon waar wij naar op zoek zijn. Nou ja, heel mooi in kaart gebracht. Denk bijvoorbeeld aan de bio. Dus waar komt deze persoon vandaan? Hoe oud is deze persoon? Eventuele ervaring of de functie waar deze persoon nu in zit. Als je dat mooi in kaart brengt, dan heb je al een beetje een beeld van wat je ermee kan. Daarnaast is het bijvoorbeeld ook heel mooi om te kijken wat zijn bijvoorbeeld de vaardigheden wat zo'n persoon heeft. Dus de ervaring. Even terug naar die klant die we hadden. Die is op zoek naar ervaren beveiligers. Dus nou ja, dat is ook iets moois wat je hierin kan meegeven. En mooier nog, het is allemaal fictief. Hè? Dus in die zin, je bent echt het mooi raster aan het maken van de persoon waar je naar op zoek bent. Kan je bijvoorbeeld ook hebben over de motivatie of frustraties van zo'n persoon. Nou ja, om het verhaal wat concreter te maken, kwamen wij terecht bij Laura. Dit is Laura. Laura is 39 jaar, komt uit Zaandam, heeft kinderen, heeft ook heel veel belang bij die kinderen. Wil echt heel graag een drijfveer van haar, is dat ze echt voor de kinderen wilt zijn. Een frustratie daarin is bijvoorbeeld ook dus dat zij vaste werktijden heeft, dat zij niet de kinderen van school kan halen. Dus er zijn een aantal motivaties die je kan bedenken voor zo'n kendere persona. Waarop je dus, en daar zal mijn collega Kim straks dieper op ingaan, dus ook je werving op kan afstemmen. Want Laura die doorloopt een aantal fases. Die doorleeft, heeft een reis. Nou, kendere journey, reis, mooi vertaald ervan. En zij doorloopt eigenlijk alle stappen van deze reis. In eerste instantie moet zij natuurlijk weten dat er een vacature is. Hè? Dus ze moeten er kennis van nemen. Dat is eigenlijk stap 1. En daarna is het eigenlijk de bedoeling dat zij dus de overweging krijgt. En uiteindelijk dus ook de interesse gaat krijgen. Om ook daadwerkelijk te gaan solliciteren. En omdat zij natuurlijk de afstemming heeft vanuit onze candidate persona. Dus zij is de doelgroep waar wij naar op zoek zijn. Is natuurlijk het idee dat zij ook daadwerkelijk wordt geselecteerd. En uiteindelijk voor het eerst ook de deur mag doorstappen. Daarin zal de eerste drie stappen, dan hebben we het over van het kennis nemen tot het interesseren. Nou, dat is echt het grootste waar echt de jobmarketing bij komt kijken, want dat is echt het onder de aandacht brengen van die vacature. Nou, hoe dat er specifieker uitziet, daar gaat mijn collega straks dieper op in. En als je het hebt over het sollicitatieproces, hè, heb je wel, of bijvoorbeeld als je een ATS hebt, dan heb je het echt over het actieve gedeelte, zegt het recruitment systeem waar je het over hebt. En in die eerste fases heb je het over de latent werkzoekende. Even kort samengevat, we hebben een klant, die is op zoek naar mensen, die is op zoek naar ervaren beveiligers. We hebben een persoon in kaart gebracht, dus we hebben gekeken wie Laura nu eigenlijk is. Hè? Dus we hebben samengesteld wie Laura is. Dus de wat hebben we en de wie hebben we. Maar nu is het ook mooi om even te weten hoe we haar kunnen gaan bereiken. Nou ja, en dat wil ik even gaan uitleggen aan de hand van een 360 graden targeting model. Wat wij hebben ontwikkeld. Waarin de kandidaat centraal wordt gesteld. Daarin is het belangrijk om in eerste instantie te kijken naar de markt. Dus hoe zit de verdeling van de markt eruit? Zijn er mensen die niet op zoek zijn? Zijn er mensen die actief op zoek zijn, die echt op zoek zijn naar een baan? Of de latent werkzoekende, dus mensen die wel een functie hebben, maar wellicht te prikkelen zijn om wat anders te gaan doen. In het geval van Laura zag het er als volgt uit. 5% was niet actief. 10% of 15% is wel actief. En dan blijft er nog een heel groot stuk taart over en dat is die latente groep. Dus, dat is de groep die we moeten gaan bereiken, want dat is ook het gedeelte waar Laura zich in bevindt. Want ze heeft een baan, maar is wellicht te prikkelen voor wat anders. Om die actieve groep te bereiken, gebruik je daar de jobboards voor. Dus het zijn echt gewoon de vacature sites, dus de verzamelpunten van alle vacatures. Daar gaan we Laura niet vinden. Want Laura die heeft natuurlijk een baan en is niet actief op zoek. Dus daar kunnen we wel een vacature op zetten, maar de kans dat we haar daar gaan terugvinden is gewoon niet heel. Als wij vaksites gaan gebruiken, dus denk aan specifiekere sites vanuit een bepaald beroep of vanuit een bepaalde interesse wat aansluit op de functie van zo'n persoon. Daar zou zij eventueel op te kunnen vinden zijn.
Maar we gaan haar het meeste vangen door de inzet van een display network. Dus denk aan bannering op adverteren. En via social media. Facebook, Instagram, alle socials. Vooral die laatste twee. En van daaruit zal het advies wat wij hebben naar onze klant toe. Hè, want die is nog steeds op zoek naar die beveiligers. Zal ons advies ook zijn om je voornamelijk te focussen op die social media. En op die display bannering. En vanuit dat is natuurlijk heel mooi. Ik zal het wederom even samenvatten. De klant is op zoek naar meerdere beveiligers. We hebben een persoon bedacht, een fictief persoon bedacht, een doelgroep daarin gecreëerd. En we hebben gekeken naar hoe we deze persoon het beste kunnen bereiken. Dus via welke kanalen kunnen we daar het beste voor inzetten. Is het laatste wat natuurlijk net zo belangrijk is op welke manier gaan we dat doen. Dus de wie, de wat en de hoe hebben we, maar op welke manier gaan we dat doen. Zo is het bijvoorbeeld heel belangrijk om altijd transparant te blijven in wat je ze aangeeft in je vacature stack. Wees daar gewoon eerlijk in. Dat blijft gewoon heel belangrijk. Hetzelfde als de push- en pull-factoren. Dus waarom zou zo'n persoon bij je komen werken? En denk bijvoorbeeld ook aan het benoemen van het salaris. Er zijn nu gewoon vacature-teksten die worden geskimd door mensen. Want die kijken gewoon naar een vacature-tekst. Maar als daar het salaris bijvoorbeeld niet in vermeld staat, nou ja, dan is het al helemaal niet meer interessant. En dan gaan ze never er nooit interesseren. Never nooit solliciteren. Daarbij komt nog kijken dat de content, dus op welke manier we het gaan doen, is gewoon heel belangrijk. Video en foto bijvoorbeeld is een hele mooie manier om je te onderscheiden van je concurrentie. Want er zijn natuurlijk misschien wel meerdere partijen die op zoek zijn naar Laura. Maar op het gebruiken van foto en video zorg je gewoon voor een betere CTR. Dus een click-through ratio is dan gewoon beter. Krijg je daar een betere van. En last but least, waar ik mee begon, daar sluit ik ook mee af voordat ik het woord ga geven aan Kim. Zet die kandidaat centraal. De beste manier om te werven is om te kijken hoe je die kandidaat het beste kan bereiken. Dus tot zover. Zou ik nu graag het woord aan jou willen geven? Ja. En de klikker. En de klikker, dankjewel. Alsjeblieft. Nou, we hebben nu de strategie duidelijk. Hè? We weten wie we zoeken, waar we die kunnen vinden en met welke content we dit gaan doen. Nou, dan is het belangrijk dat we in de eerste fase gaan beginnen met de awareness fase. Dus je gaat dan echt kijken naar, oké, deze persoon is niet op zoek naar een baan. Die is zich misschien helemaal niet bewust van dat dit bedrijf bestaat, dat er überhaupt vacatures openstaan. Dus wat je dan gaat doen, is je gaat meerdere contactpunten gebruiken om deze persoon te benaderen. Het is namelijk belangrijk dat ze je wel onthouden. En omdat ze dus niet op zoek is, gaat ze misschien de eerste keer helemaal niet denken, oh leuk dat dit bedrijf vacatures heeft, maar ik ben helemaal niet geïnteresseerd. Dus de contactpunten zijn meer en de doelgroep is ook groter. Want deze fase is tegelijkertijd heel belangrijk om data te verzamelen. Dus we gaan kijken wie reageren hierop, wie zijn wel geïnteresseerd, wie zijn niet geïnteresseerd. En vervolgens sluiten we een deel daarvan uit. In de awareness fase gebruiken wij in dit geval bij de beveiligers, ik noem even het bedrijf X, de uiting om te zeggen, nou, dit is bedrijf X, bekijk hier de vacatures. Simpeler dan dat kan het niet zijn. Je kunt hier gebruik maken van afbeeldingen, van video's. Dat is geheel afhankelijk van de persona en van welke content het bedrijf naar buiten wil brengen. Nou, vervolgens kom je in de consideration fase. Het woord zegt het al, je wil gaan overwegen om hier ook te gaan werken. Nou, dit is misschien wel de lastigste fase, want ze heeft die vacature of die advertentie heeft ze nou gezien. Ze weet dat er vacatures zijn, maar je wil haar nu gaan triggeren om ook daadwerkelijk te overwegen om daar te gaan werken. Nou, wat we in dit geval gedaan hebben, is we hebben een werknemer van bedrijf X gevraagd om te zeggen waarom deze persoon daar werkt. En in de advertentieuitingen heeft deze persoon gezegd, ik werk bij bedrijf X omdat het een familiebedrijf is die voor haar werknemers staat. Nou, wat we dan hopen is dat Laura hierdoor getriggerd is. Die denkt, nou, ik werk nu in de retail, ik heb wel contact met mensen, hè, maar goed, dit is niet zoveel persoonlijk contact als bij een familiebedrijf. Is dit wellicht iets wat ik mis in mijn huidige baan? En moet ik hier niet eens over na gaan denken? Nou, ze zal niet gelijk gaan solliciteren, want je merkt dat de drempel heel hoog is om te gaan solliciteren. Zeker bij latent werkzoekenden. Maar de contactpunten kunnen wel iets minder zijn en op die manier kan ze alsnog getriggerd raken. Nou, vervolgens komen we in de action fase. Dat is de laatste fase van onze jobmarketing. En hier willen we echt dat mensen gaan solliciteren. Dus je hebt 3 kansen, 3 keer scheepsrecht. En in deze fase is het bijvoorbeeld heel goed om, zoals Joren net vertelde, haar motivatie erbij te pakken. We weten dat de persona een familiemens is, een familie,
Bedrijf kan daar goed op aansluiten, maar als je hem toch nog wat specifieker wil maken, kun je zeggen, nou, bij ons kun je flexibel werken. En dan ga je niet in de advertentie zeggen, flexibel werken bij bedrijf X. Nee, je gaat hem echt eigen maken. Wat zou Laura nou kunnen overhalen om daadwerkelijk te solliciteren? Nou, in dit geval hebben we gezegd, bij ons kun je in de avonden en in de weekenden werken, dus het is geen probleem om je kinderen van school te halen. Dat is iets waar Laura echt over na kan gaan denken en die komt in het weekend thuis bij haar man en die zegt, nou, ik heb toch een vacature gezien. Misschien zit ik wel niet op mijn plek. Ik ben eigenlijk gek als ik niet solliciteer. Dan hoeven we geen naschoolse opvang meer. In het weekend ben jij gewoon thuis. Hoeven we ook niet meer de oma's te laten oppassen, et cetera. Dus je maakt het heel levendig, waardoor zij toch van latent naar actief werkzoekend gaat. En hoe doen we dit nou? In de meeste gevallen maken wij gebruik van een pixel. Dat is idealiter, omdat we dan echt op conversie kunnen sturen. Dus die funnel die we zo mooi op die manier doen, is niet alleen voor de contactmomenten die steeds minder worden, maar ook voor de doelgroep die steeds specifieker wordt. Want in de laatste fase gaan we alleen maar retargeten. Dus alleen de mensen die de overweging al hebben gehad, laten we hem nogmaals zien met de actionfase. En op die manier heb je gewoon de kwalitatief beste kandidaten binnen. Nou, dan denk je, we hebben nu de strategie in de jobmarketing gehad, we zijn klaar. Dat is niet het geval. Je klant zit nu in het ATS-systeem en dit is misschien wel de belangrijkste fase van het hele model. Als je Laura eenmaal hebt laten solliciteren, hè, zij heeft helemaal die emotionele rollercoaster gehad van oh, misschien zit ik niet op mijn plek bij mijn huidige baan, wellicht heeft ze het al met collega's erover gehad. Nou, dat vindt ze heel erg spannend. En jij hebt gezegd in je bedankmail, bedankt voor je sollicitatie, we bellen jou binnen 5 werkdagen terug. Het is op maandag. Nou, zij werkt de hele week, dus zij heeft het met collega's over gehad, is een beetje zenuwachtig en op vrijdag heeft zij geen telefoontje ontvangen. Wat zij dan gaat doen, is zichzelf natuurlijk aanpraten waarom die baan helemaal niks voor haar was. Want ze wordt een beetje onzeker en ze heeft het er met haar man over en het was ook stom en ze heeft nu een stabiel inkomen, dat is ook goed voor de kinderen, et cetera. Nou, je begrijpt het, die onzekerheid die neemt Laura helemaal over en ineens is die baan van bedrijf X helemaal stom. Nou, bellen jullie op maandag alsnog terug, omdat jullie denken, ja, nou ja, we waren druk en het is erbij ingeschoten, dus we bellen gewoon op maandag. Nou goed, je begrijpt dat je dan Laura opnieuw moet gaan overhalen. Dus eigenlijk gaat die hele candidate journey dan weer opnieuw lopen. En dat is natuurlijk zonde. Dus als je besluit, nou, we willen binnen 5 dagen terugbellen, zet dan in de mail dat het 7 dagen zijn, dan kan het alleen maar meevallen. En dan voorkom je dit soort stommiteiten. Dus doe vooral wat je belooft. Dat is eigenlijk de boodschap. Nou, we hebben nu een ideaal beeld van een campagne kunnen omschrijven, waarin we alle fases konden doorlopen, waarin de content goed was. En dit is voor ons een ideale strategische werving. Maar er zijn natuurlijk ook campagnes waarin je of door tijdtekort, of door contenttekort, of door budgetten, wat de reden ook mag zijn, niet zo'n hele fase kan doorlopen. Nou, dat is niet erg. Door out-of-the-box denken kun je soms toch tot hele mooie resultaten komen. Dus we willen je meenemen aan een nieuw voorbeeld. Nou, dit is een strategische werving in de praktijk. Een klant van ons die zocht schoonmakers in Zeeland. En via de traditionele manier kon hij die personen niet vinden. Zoals je op het kaartje kunt zien, is het bereik bijna net zo groot in de zee als op het land. En het gemiddelde reistijd of de reis afstand van mensen is 22,5 kilometer volgens het CBS. Nou, dit is de manier waarop zij het geprobeerd hebben. We zitten binnen die 22,5 kilometer. Waarom solliciteert er niemand? Het bereik is nou eenmaal zo klein. We kunnen niet mensen toveren in de zee. Dus hoe kunnen jullie ons hierbij helpen? Nou, wat hebben wij nou gedaan? We hebben gekeken niet naar de kilometers, maar naar de reistijd. Volgens het CBS is de reistijd gemiddeld 70 tot 90 minuten. Dus we hebben de helft ervan gepakt, 40 minuten zonder verkeer. Laten we eens kijken wat het dan doet met het bereik. Nou, zoals je op het kaartje ziet heb je bijna dubbel. Tot bijna Rotterdam kun je de mensen bereiken. Nou goed, en dus dan nog maar afwachten of die mensen ook daar willen werken. Maar gelukkig wilden ze dat. Binnen 2 weken wisten we 50 sollicitanten binnen te halen voor dit bedrijf. En het bedrijf heeft 4 maanden een structurele werving bij ons laten lopen. En we hebben 300 sollicitanten binnengehaald. Dus dat zijn natuurlijk wel ook wervingen waar we heel erg trots op zijn. Nou, dat waren 2 voorbeelden. Nou hebben we nog een template voor jullie, de persona template. Die zullen we jullie allemaal nasturen, zodat jullie zelf ook aan de slag kunnen met het in kaart brengen van jullie persona voordat jullie beginnen met jobmarketing. En misschien is nu ook wel een goed moment om de poll na te spreken.
Ja. Ja, heb je die uitslag nog bij de ik hand heb de uitslag. Toevallig? Ik geef hem gewoon aan jou als je dat goed vindt. Dat mag, dat mag. Allereerst natuurlijk super top dat jullie allemaal de tijd hebben genomen om even die poll of even een antwoord te geven. De vraag was natuurlijk, hij staat weer in beeld. De vraag was natuurlijk, wie maakt er al gebruik van strategische werving? Nou ja, uiteindelijk is de winnaar ervan, dat vind ik eigenlijk wel leuk om te zien, dat de meesten aangeven er nog geen gebruik van hebben gemaakt. Ja, ja. 36% zegt dat zij nog nooit gebruik hebben gemaakt van deze strategische werving. Interessant. Ja, super interessant inderdaad. Ja. Mooie tweede plaats voor werven voor meerdere mensen. Nou, dat is inderdaad een langere termijn gebruiken om meer mensen aan te trekken. Nou, dat verbaast me ook niet heel erg, denk ik. Nee. Hè? Nee. Vanuit ons misschien heb jij daar een antwoord op? Hebben wij een favoriet waar we het voor gebruiken? Nou ja, ik vind lastig invulbare facturen is natuurlijk altijd een mooie uitdaging. Dat is voor mij wel, die hele strategie die we net hebben uitgelegd, mooi om te kijken, is de persona dan al in kaart gebracht? Is het ook de juiste persona geweest? Vult de content goed aan waar de persona behoefte aan heeft, et cetera? Ja. Dus dat vind ik de meest uitdagende campagnes. Maar goed, het meeste zie je hem natuurlijk voor employer branding, omdat dat de meest logische structurele wervingskeuze is. Dus ik vind het wel opvallend dat dat ook niet de meest gekozen antwoord is. Nee, ik vind het vooral leuk dat de meeste mensen er nog geen gebruik van hebben gemaakt. Ja, inderdaad. Ja. Biedt mogelijkheden, denk ik. Het is een wereld te winnen daar. Exact, absoluut. Ja. Ja. Hey, leuk webinar. Dankjewel. Absolute gave insights. Trouwens, ik vond die 360 candidate targeting uitgebouwd met wat daar eigenlijk per stap de kanalen zijn die je kunt doen om die actief of die latente te doen. Maar ook dat je daar die evaluatie op kwaliteit had zitten. Hè? Ja. Wat is goed en wat is niet. Hè? Dus ook... Ja. Waar zitten ze, waar niet? Ja, dat is echt top. Maar ook die casuïstiek die je net liet zien of die in Zeeland. Ja, mooi. En ik zou bijna zeggen van, denk nou, 70 minuten reizen, dat is misschien wel wat ver. Dus die 40 die kan ik helemaal vinden. Maar veel mooier is het resultaat. Ja, inderdaad. En, ja, dat is of het dan 20 minuten reizen of 30 minuten reizen. Ja. Je hebt erover nagedacht en je haalt... Houd resultaat. We gaan door naar de vragen. Yes. Mocht je vragen hebben, kun je ze gewoon insturen. Dan lees ik ze voor als we daar tijd voor hebben. Ik zie er een aantal binnenkomen. Laat ik ze er eens even bij pakken. Ah, dit is een leuke. Die ga ik jou stellen, Joren. Vertel. De fictieve candidate persona, is dat er altijd maar één? Leuk vraag. Nee, het hoeft er zeker niet altijd maar eentje te zijn. Het kan natuurlijk best wel zijn, neem de zorg, even als voorbeeld, verpleegkundigen. Over het algemeen zijn dat natuurlijk vrouwen, no offense, maar hè. Dus het kan zijn dat je daar voor een gedeelte op wilt targeten. Maar het kan ook zeker wel zo zijn dat je nog een persona maakt, puur om te sturen op die mannen. Omdat je gewoon meer mannelijke verplegers wilt hebben bijvoorbeeld. Dus nee, het hoeft er zeker niet altijd maar eentje te zijn. Nee. Ik had er net in het eerste webinar had ik ook iemand die zei van, kun je ook een persona maken? Eigenlijk, ze vroeg, zei geen persona voor vrouwen met kinderen en vrouwen zonder kinderen. Ja. Maar dan heb je dezelfde doelgroep. Ja. Heb je in dit geval ook twee persona's. Ja. Dus dat, ja, zeker. Ja, daar kan je al anders op sturen. Ja. Ja. Ik heb een vraag over de pixel, krijg ik binnen, Kim. Ja. Maken jullie altijd gebruik van een pixel bij een doorlopende wervingscampagne? Of maak je altijd gebruik van een pixel? Wat is eigenlijk een pixel? Misschien ook wel leuk om even... Een pixel is een soort code die je plaatst op de landingspagina, waardoor het systeem kan traceren wie daarop zijn geweest. Dus moet ik die dan in mijn vacature typen of... Nou, dat is wat IT-achtiger achtergrond. Okay. Dus meestal sturen we hem door naar de IT'ers van het bedrijf of van de websitebouwers. Maar goed, die code die traceert dus wie daar zijn geweest en wat de interesses zijn van deze personen, waardoor je bijvoorbeeld lookalike audiences kan opbouwen. En je kunt gewoon retargeten, wat ik net toelichtte. En nee, die heb je niet altijd nodig voor structurele wervingscampagnes. Het is natuurlijk wel echt noodzakelijk om op conversie te sturen. Dus als jij wil gaan retargeten en je wil conversie behalen, ja, dan heb je zo'n pixel nodig. Anders weet je simpelweg niet wie er op die pagina geweest zijn. Maar we hebben bijvoorbeeld een klant, een ziekenhuis, die kan om bepaalde privacyredenen geen pixel installeren. Het moet natuurlijk wel in de cookies zichtbaar zijn. Sommige bedrijven willen dat niet. En in dat geval, ja, dan gaan we gewoon een andere strategie bedenken. Dus dan wordt het toch iets meer een employer branding campagne of een vacature die we toch alleen in de eerste fase, awareness fase, blijven uitzetten. En dat kan ook heel succesvol zijn.
En zo'n Pixit of zo'n retargeting, dan blijft zo'n advertentie je toch een tijdje volgen. Hè? Moet ik dat zo zien? Ja, ik denk dat het daarom heel belangrijk is dat je al die fases afloopt. Dat je niet dezelfde campagne continu laat zien aan die persoon. Dan krijg je een beetje advertentiemoeheid en dat wil je niet. Dus je moet iemand echt in die gedachtegang meenemen en continu een nieuwe advertentie laten zien. Oké, dankjewel. Een vraag over social media, maar deze gaat naar jou, Joren. Maken jullie alleen gebruik van social media bij structurele wervingscampagnes? Wat voor social media gebruiken jullie? Doe je ook al iets met TikTok? Die kan ik beter beantwoorden. Dat TikTok-gilt is inderdaad wel leuk. Dat kan je wel even toelichten trouwens, als het toch in de vraag zit. Op het moment doen we nog niks met TikTok, maar we zijn natuurlijk wel op de hoogte van alle trends. Wat we merken is dat dan eigenlijk het employer brand moet wel echt moet inzichtelijk zijn al voor het bedrijf. Die moet weten waar die naartoe wil, die moet weten wat die wel en niet kan maken. En TikTok is natuurlijk een heel speels platform voor een jongere doelgroep. Dus als dat is waar je naar op zoek bent, dan kunnen we zeker helpen met de strategie bedenken hoe je dat het beste kunt doen. Ja. Alleen wij zijn natuurlijk wel gespecialiseerd in paid advertising en op het moment is dat gewoon nog niet heel erg groot. Ja. Okay. Voor de rest, voor de hoe, hè, want je vroeg nog welke kanalen wij dan dus nog wel hebben. Facebook is net al een beetje toegelicht. Instagram is een van de mogelijkheden. YouTube is een van de dingen waar we ook op kunnen adverteren. LinkedIn natuurlijk, ja. Laat mij even een stomme vraag stellen. Instagram, maken jullie dan ook de stories? Ja, zeker. Ja, het worden wel aparte campagnes hoor. Het is wel echt weer een andere benadering. En daar hebben jullie mensen zitten die dat kunnen? Ja, zeker. Okay. Ja, Snapchat, Pinterest, et cetera. Okay. Ja, you name it, inderdaad. Ja. Ik heb een andere vraag binnengekregen van Thijs. Hoe vaak stel je een nieuwe persona op? Stel je hebt een paar persona's gemaakt voor een bepaalde doelgroep. Hoe lang ga je daarmee door? Of hoe lang kun je daarmee uit die persona? Het is afhankelijk van de vacature. Als jij die vacature doorlopend een heel jaar hebt, kun je hem een heel jaar laten lopen. Maar als jij verschillende functies hebt voor één bedrijf, dan zul je verschillende persona's nodig hebben. En ik denk dat bij een employer branding dat je veel langer mee kunt gaan dan bij een vacature. Ja. Als jij een functie hebt van verpleegkundige, dan kan het maar zo zijn dat er iets in de markt verandert, waardoor je toch weer een nieuwe persona moet opstellen. Dus ik denk dat je dat ook zelf het beste weet als bedrijf. En daarbij is denk ik net zo belangrijk ook, hè. Je kan natuurlijk wel een fictief persona bedenken, dat is het hele idee. Maar het kan uiteindelijk ook zo zijn dat de mensen die je op sollicitatie krijgt, dat het gewoon niet matcht bij je bedrijf bijvoorbeeld. Dan zit daar ergens toch iets niet helemaal goed. Het is een mismatch. Ja. Ja. Dan kun je weer tweaken. Ja. Precies. Je hebt hier iets geraakt, dus krijg je hier nog eentje binnen. hoe wordt een kandidata bepaald op basis van veel assumpties? Dit zou de doel kunnen zijn of op basis van eisen en wensen die het bedrijf stelt? Dus, Je hebt je persona gemaakt, zeg maar. Mm-hmm. En je zet assumpties. Je denkt, je maakt er een mooi verhaal van. Dan kan de kinderen van school halen, ik noem maar even iets. Of de oma's hoeven niet in te vliegen. Op te passen, ja. Is dat onderbouwd met data? Doe je dat op met interviews? Dat is echt zo specifiek als je hem zelf kunt maken. Je kunt natuurlijk alles verzinnen, zoals wat wij in dit geval hebben gedaan. Ja. Maar wat wij aanraden en wat denk ik ook het beste werkt, is gewoon gaan kijken bij je bestaande collega's. Wat drijft jullie nou? En op dat moment maak je hem zo specifiek, omdat het echt een verhaal is. Dus die data komt dan eigenlijk uit jouw werknemers. Ja, dus je gebruikt het bedrijf daar echt? Ja, zou ik doen, zeker. Okay. Ik kwam ook een leuke vraag. Wat jullie verteld hebben, werkt dit ook in een branche waar veel vacatures zijn en weinig onderscheid valt te maken in arbeidsvoorwaarden door CAO en werktijden? Zeker, juist. Hoe zou je dat doen? Hoe maak je dan bijvoorbeeld... Je hebt allemaal dezelfde CAO en werktijden. Ja. Laten we zeggen school A, school B en school C. Ja, in de verpleging zie je heel vaak dat het lastig is. En dan gaat het echt om de employer brand. Dus hoe sterk is het bedrijf en hoe zo wil iemand bij jou werken? Ik snap dat als je de arbeidsvoorwaarden, dat je daar niet zoveel mee kan doen. Maar je kunt wel bijvoorbeeld meeloopdagen aanbieden. Vlogs gaan maken. Hoe ziet het er nou aan de achterkant uit? Kijk gewoon eens naar de rest wat zij doen en probeer daar even verandering in te brengen, zodat je de mensen toch triggert. Ja, en blijf transparant wat je doet. Hè? Ook al zijn B en C ook gewoon, geven die ook heel veel weer over de persoon waar ze op zoek zijn, wat ze te bieden hebben. Blijf dat ook gewoon zelf ook gewoon doen. Ja. En inderdaad, zeker met content ook, kan je juist heel erg gaan onderscheiden daarop. Precies. Dus, wat je vaak ziet is als je er nu zelf mee begint, dat je zomaar eens een van de eerste bent die er überhaupt mee is begonnen. Dus daarmee pak je per definitie al je concurrentievoordeel. Precies. Laatste vraag.
Terzij er nog eentje binnenkomt, maar laatste vraag. Het is een hele mooie en vooral interessante strategie. Maar is dat iets waar je binnen een klein recruitersteam, is dat ook iets wat je binnen een klein recruitersteam kan doen? Of heb je echt een gespecialiseerd iemand nodig die daar zijn werk van maakt? Nee hoor, ik denk dat iedereen dit zelf kan doen. Het is vooral logisch nadenken. Als je al deze stappen afgaat en je neemt gewoon even 1 tot 2 uur de tijd om zoveel mogelijk wat jij kunt bedenken op gaat schrijven, denk dat je een heel eind komt. Oké, en jullie kunnen daarbij helpen, maar doe je ook workshops of dat soort zaken met klanten? Ja, doen we ook. Alles. Zeker. Ja, zeker. We kunnen het zo groot maken als je wil, maar ook zo klein maken als je wil. Ja, zeker. Daarmee zijn we daarmee hebben we de laatste vraag gehad. Ja. Dus geweldig gedaan, dankjewel. Gaat snel. Bedankt. Ja, goed hè? Gelukkig. Ja, inderdaad. En dan afrondend, dan moet ik vragen, dan mag ik de klikker hebben. Volgens mij komt er dan nog, naar de vragen hebben we al gedaan. Dus dat... En dan leuk voor iedereen, we gaan misschien wel met de boterham bij de computer straks verder om 12:30. Dan gaat Ahmed Marjouki van Marksman gaat de data in. Die gaat eigenlijk doormeten datgene wat jullie allemaal vandaag met ons gedeeld hebben. Weg met dat onderbuikgevoel. Start met data. Nou, dat klinkt heel goed. Ik hoop tot 12:30. Daar heb je weer een apart linkje voor nodig. Dus klik dan op dat linkje wat je ook nog eens 10 minuten voor het webinar begint toegestuurd krijgt. En heb je niet ingeschreven? Doe dat. Hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Voor nu een prettige lunch. Dank je wel. Jij ook bedankt. En tot straks.